De Heer zij met u en met uw geest. Uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus, volgens Lucas. Lof zij u Christus. Het gebeurde in het 15e regeringsjaar van keizer Tiberius. Pontius Pilatus was landvoogd van Judea. Herodes, gouverneur van Galilea. Zijn broer Philippus, gouverneur van het gewest Iturea en Trachonitis. En Lysanias, gouverneur van Abilene. Annas en Caiaphas bekleden het hoge priesterschap. Toen kwam het woord van God over Johannes, zoon van Zacharias, die in de woestijn verbleef. Hij begon op te treden in heel de Jordaanstreek en een doopte van bekering te prediken tot vergeving van zonde. Volgens de profetie die geschreven staat in het boek van Jesaja: een man roept in de woestijn, bereid de weg van de Heer, maakt zijn paden recht. Elk dal moet gevuld, elke berg of heuvel geslecht worden. De kronkelpaden moeten recht, de ruwe wegen effen worden. Heel de mensheid zal Gods redding zien. Zo spreekt de Heer. Wij danken God. Broeders en zusters, we zijn alweer de tweede zondag in de Advent. De Advent die zijn schaduw al vooruit had geworpen in de maand november. Toen overal al de kerstversiering kwam. En de eerste kerstaankopen en de kerstreclames waren al overal zichtbaar. Ook in onze brievenbus met alle advertenties. Maar nu is het serieuze werk begonnen. Niet de franje van kerst, maar de advent. En vandaag in het evangelie wordt hele duidelijke taal gesproken. Eerst zeer geografisch, precies aangeven wanneer het is gebeurd. En daarna begon Johannes. Wat een boodschap in deze advent. De advent is toch een tijd van romantiek in het hart van vele mensen. Maar vandaag laat God ons duidelijk één ding weten. Ik ben in deze wereld gekomen en ik zal er ook weer geboren worden met kerst in het hart van vele mensen. Maar dat hart, dat moet opgeruimd worden. Want de mens blijft mens. U en ik, we blijven mensen. Met vallen en opstaan. We zijn nog geen heiligen. Als we heiligen zouden zijn, zou God ons gewoon bij onze kluiven pakken en kom naar mij, kom naar boven. Maar we zijn nog onderweg. En we hebben allemaal een opdracht gekregen in deze wereld om op weg te gaan. Bereid de weg des Heeren, maak zijn wegen recht. Een spreuk, broeders en zusters, die u misschien nog kent, dat is de officiële lijfspreuk van Monsignor Gijzen. Onze bisschop, die velen van ons, van mijn generatie, heeft gewijd. Die vele priesters en studenten heeft gemotiveerd om in zijn voetsporen te treden. Bereid de weg des Heeren. Met liefde en zorg heeft hij toen het seminaristen omgeven, omdat hij wist dat ze die liefde nodig hebben, die zorg en die aandacht voor de tijd dat zij priester worden in zijn bisdom. Nu, alweer 2 bisdommen en bisschoppen later, zien wij hoe hij ons heeft gezonden in deze wereld. Om die boodschap van Jezus uit te dragen. Bereid de weg des Heeren. En in al die jaren dat ik als priester mocht functioneren en nu hier op Heerle Hei, merk je dat die mens altijd een zondaar blijft. Ook jijzelf. U en ik. We zijn zondaars. We zijn niet perfect. Er vloept wel eens een woord uit wat je achteraf dacht van dat had ik niet moeten gebruiken. Maar het is eruit gevloept. De spontaniteit.
Je kunt er alleen maar het leren. Dat Advent is dan ook de periode van eens rustig gaan zitten en eens kijken naar die kerststal. Waar Jezus nog niet in hoort te liggen. Pas met kerst en de kerstnacht. Een kerstnacht die ook geen romantiek zal hebben. Koud, windig, de muizen die door de gaten de stal binnenkomen. De geur van de geiten en de schapen. Is dat romantiek? De Advent is de periode van directe voorbereiding op de komst van Jezus. Dat we ons moeten realiseren, Hij is geboren om met ons door het leven te gaan. Geboren uit een maagd Maria. Maar eerst net als wij, 9 maanden als het ware in de schoot van Maria gegroeid. Als een bloem die zal ontluiken in die kerstnacht. Als het ware een kerstroos. Maar ook een kerstroos is vooral in de winter, in de kou. En het is de liefde waarmee de dieren en die paar mensen hem zullen gaan ontvangen. Die hem warm houdt. Niet de massa. Laten wij op deze tweede zondag van de Advent ons realiseren dat we met Johannes ons moeten bekeren. En Johannes vraagt niet van ons een radicale breuk met het verleden. Maar we moeten ons bezinnen. Waarvoor ben ik in deze wereld? Welke taak heeft God mij gegeven in deze wereld? Als vader, om er te zijn voor mijn kinderen. Als moeder, om er te zijn voor mijn kinderen. Als pastoor, om er te zijn voor de parochianen. De soldaten, om soldaat te zijn. En niet te folteren en niet te roven. En zelfs een tollenaar in het evangelie uiteindelijk moet niet stoppen met tollenaar zijn. Want belasting moeten we altijd betalen. Maar hij moet eerlijk zijn. En daar komt het bij God op aan. En we hebben nu nog bijna 3 weken om te gaan. Voordat Jezus geboren wordt. Gebruik die tijd. Ga naar de Jordaan van uw parochiekerk. Daar waar u bent in de gelegenheid om u te laten dopen, als het ware door het doopsel van bekering, in het sacrament van boete en verzoening. Het is niet om u eronder te krijgen, maar het is om u op te tillen, om u voor te bereiden op die komst van Jezus met kerst. Dan heeft Kerstmis zin. Dan heeft het zin om naar de kerk te komen. Dan heeft het zin om hem te ontvangen in de communie. Dan kunt u echt eerlijk en oprecht zeggen, bij het woord, lichaam van Christus, amen, het zij zo. Mogen hij komen in de kribbe van mijn bestaan, opdat hij mij vervult en mij de kracht geeft om in deze wereld de woorden van het evangelie van vandaag, bereid de weg des Heeren, maakt zijn wegen recht, tot werkelijkheid te brengen, zoals het grote voorbeeld van vele jonge priesters, Monsieur Gijzen in zijn leven heeft gedaan.